We gebruiken dus steeds meer apparaten die we aansturen met onze telefoon. We sturen berichten en we streamen urenlang video's en series. Het dataverkeer groeit zo snel dat het bijna verdubbelt ieder jaar. En als we zo doorgaan, dan zijn we over een paar jaar door die voorraad heen en ligt misschien het internet wel plat. Fotonische chips, dat zijn de oplossingen. Afgelopen week werd het Institute for Photonic Integration geopend in Eindhoven. En daar zetten ze groots in op die fotonica. Ton, jij bent dus directeur van het instituut. Hoe belangrijk is het dat we daar fors op gaan inzetten? Nou ja, als we het niet doen, dan zien we dat het internet inderdaad waarschijnlijk over orde grootte 4-5 jaar helemaal vastloopt. Omdat we dan onvoldoende elektrische energie weten op te wekken om de groei in feite door te kunnen zetten. En wat gebeurt er dan als vastloopt? Wordt het veel langzamer? Nee, wat je dan ziet is dat de vraag die mensen hebben, daar kun je niet meer aan voldoen. Dus voor de gebruiker wordt het inderdaad langzamer, maar het gaat gewoon stagneren. Het verkeer wat je door het internet heen kunt krijgen, gaat stagneren. Ja. En omdat we steeds meer willen, denk maar wat je 10 jaar geleden met internet deed en wat je nu met internet doet. Dat is niet bij te houden natuurlijk. Als je dus 10 jaar geleden was je blij dat je inderdaad gewoon een stukje kan muziek kon terug, downloaden. Voor mijn gevoel. Niemand? Toch? Nee, dat sowieso. Dat geldt voor iedereen. Maar nu gaat dat nog via micro-elektronische chips. Ja. Dat zeg ik goed zo, hè? Ja, zeg je. Maar hoe werkt dat dan precies, in het kort? Nou, in het kort graag, ja. Microelektronica werkt met elektriciteit. Daar heb je dus elektronen voor nodig. Ja. Dat zijn de informatiedragers. En fotonica, dat werkt met fotonen, lichtdeeltjes zou je kunnen zeggen. Mm-hmm. Wat zijn dan de grootste voordelen van fotonica ten opzichte van die stroom? Nou, dat die fotonen, die kun je eigenlijk met veel minder energie kun je die dingen laten doen. Dus daar kun je met veel minder energie kun je daar informatie in kwijt dan je met elektronen kunt. En je kunt een veel grotere bandbreedte aan. En internet werkt met bandbreedte. Dus als je films wil downloaden, dan wil je heel grote bestanden in heel korte tijd wil je kunnen overdragen. Mm-hmm. We willen dus steeds meer, want we zijn intussen ook video aan het streamen. En we doen intussen HD-TV. We gaan natuurlijk naar Ultra HD-TV. We gaan straks 3D-TV downloaden. We gaan dat internet ook gebruiken voor Internet of Things, waar apparaten met elkaar gaan communiceren. Ja. Dan wil je het nog een stukje sneller hebben. En hoe gaan jullie daarop inzetten met het instituut? Nou, het instituut gaat ervoor zorgen dat de kennis die we nodig hebben om daar nieuwe producten mee te maken. En dat is dus in eerste instantie die producten die je nodig hebt om die datacenters vooruit te helpen. Mm-hmm. Dat die technologie dat die ook daadwerkelijk in de markt komt. Dus dat die commercieel inzetbaar wordt. Dat is heel belangrijk, want dat wordt vaak vergeten eigenlijk. Ja, het is een hè? Klein detail, maar dat is natuurlijk wel een essentieel ding. Dus de kennis hebben we. Daar is ook al stevig in geïnvesteerd. Hè? Alleen aan TU Eindhoven is 300 miljoen de afgelopen 20 jaar geïnvesteerd. Ruim 300 miljoen in die ontwikkeling van deze technologie. Er is op meer plaatsen in Nederland geïnvesteerd. En over heel de wereld is er natuurlijk best veel geïnvesteerd. Nou inderdaad, want dan hebben we het over 300 miljoen hier in Nederland. Maar als je naar Amerika kijkt, Japan en China, die steken er miljarden in. Ja. Hoe is onze positie ten opzichte van hen? Nou, het goede nieuws is dat we een kennisvoorsprong hebben. Doordat we inderdaad zo hoogstaand geïnvesteerd hebben en ook daarmee hele goede mensen naar deze regio toe gehaald hebben. De kennisvoorsprong is ongeveer 2 jaar. Dat is door een commissie van wijzen is dat bepaald. We hebben regelmatig visitaties, heet dat dan. Die kijken. In China hebben ze vast ook zo'n commissie. Ja, dat zijn 10 jaar geworden. Nee, die commissies, dat zijn dus de experts op dit gebied wereldwijd. Die maar doen dan die nog, wetenschapsvisitaties. Straks legt Amerika een dikke duit geld neer en dan halen ze die fantastische mensen daar naartoe en nou, hebben ze dan daar dat gaan we dus proberen te voorkomen. Ja. Dus wat we wel gaan doen is het ecosysteem hier zo opbouwen dat het eigenlijk heel erg lastig wordt om de krenten uit de pap te halen. Ja. Dus op het moment dat je zo'n krent uit de pap gaat halen, zie je het als een boom die moet wortelen. En als je dan die boom probeert te verplanten, dan als je de wortels afkapt, heb je aan die boom niet zoveel meer. Maar is het reëel dat we die positie kunnen behouden als zij zoveel miljarden erin pompen en wij als landje met 300 miljoen zitten? We hebben hier een zwaartepunt. Dus het is vanzelfsprekend eigenlijk dat hier een soort hotspot in de wereld gaat komen. Ja. Op het moment dat we ook wel degelijk gaan investeren. Maar wie gaat dat geld hier brengen? Als je kijkt waar het in Amerika gebeurt, waar het in China gebeurt, waar het in Japan gebeurt, dan zijn het publieke investeringen die de basis vormen. Mm-hmm. Dat zullen we ook hier moeten doen. Dus er zal publiek geld in moeten om die technologie naar toepassing toe te brengen.
En dat zullen we ook best significant moeten doen. Dus maar gaat hoeveel echt over... is er nodig dan de komende jaren? Je moet denken aan, alleen al voor het onderzoek zul je de komende 10 jaar minimaal 150 en waarschijnlijk zo rond de 250 miljoen nodig hebben. En om dat onderzoek op dit niveau door te zetten. We hebben een stevige kennisvoorsprong. Mm-hmm. Het zou vreselijk dom zijn als we dat gemeenschapsgeld wat we er tot nu toe in geïnvesteerd hebben. En waar we die voorsprong mee gehaald hebben. Als we dat gewoon laten weggaan. Ja, je wel krijgen dus. Je rekent erop dat dat wel goed komt. Tuurlijk, dat gaat goed komen. Maar het leuke van die fotonica is dat er ook heel andere dingen in feite mogelijk worden op het moment dat je die technologie naar de markt gaat brengen. Op medisch gebied, op industrieel gebied, echt ongelooflijk veel. Eigenlijk iets in dezelfde zin. Het begin van de toekomst. Het begin van de toekomst. Het is de nieuwe gloeilamp. Ja. Wie weet, we moeten die boten in ieder geval niet gaan missen. Dankjewel. Nee.